heb je ook, dat hadden we ook hard nodig. Dus in die zin, ook daarin. Australia, China, Europe, United States, Canada en Amerika. Ik kon net een bepaalde knop om te zetten. Dat gaat waar vanzelf. Je doet dat heel vaak. Hier is het altijd wel die volle moer rond daarin. En je zit er vol adrenaline en je wordt voor iedereen goed van. Ik heb er voor meerdere stallen. En daar heb ik heel veel schik van omdat het was. Ja, we zijn er ooit begonnen. Ja, vroeger heb ik wel op een pony rijden. En die mijn zus die dat aan. En mijn ouders zien altijd vakkerij. Mijn huid zit dacht ik wel 40 jaar in de vakkerij van de Friese Hinders. En toen wie ik 16 en toen moesten we kiezen veehouderij of wat door. Toen die heb ik een veehouderij die, maar toen iedereen een veehouderijbedrijf thuis. Nou, en ik net nou. En de Hinders vond ik mooi. Want ja, de aardige vakkerij en die keuring. Ik deed Hinders keuring kleermaken van huis thuis en die werden sterren. Dus ik zei, ja, daar wil ik wat mee. Dus ik zei, dan moet ik die omswitsen met mij. Van veehouderij naar paardenhouderij. Nou, dat heb ik niet in. Nou ja, en toen ben ik stage gaan rennen. Toen ben ik bij Hendrik Eppinga te landen gekomen als stageplak. En daarna heb ik direct werken. Dan heb ik bij Aag Akkerman een stage rond, bij Germanische Bauma. Nou, dan ben ik ook al naar bedrijven, wie vooraan staan en overal. En daar heb ik overal volle van geleerd, bij al die stallen. Ja, wat is het? Je moet de jury is die te keuren. En je moet hem eerst een mooie opstellen, mooi voor jouw kant. Mooi het kopje erop, futjes mooi voor jouw kant. En dan moeten we altijd een treihoekje stappen. Nou, en dan moet het hinder met mooi ontspannen wezen, mooi het hollen naar beneden. Een mooie, lange, krachtige stap, was het zien. En dan als je die treihoek stapt, dan moet je eventueel ronddraven. Nou, en dan het mooiste is dat ze mooi gedragen en in balans door de baan gaan. En dat is een kunst van het voorbrengen en aanjagen. Dat is gewoon heel belangrijk hoe je op elkaar inspelen bent. Het moet net hard, het moet net te langzaam. Je oefent niet thuis. Ik bedoel dat vaak in de dik, in de buitenbak. En dan de training vooruit, dat is gewoon heel belangrijk. In principe, iedereen moet maar een hinder kunnen rennen als ze goed klaar zijn. Dan moet het vanzelf, dan moet het vanzelf gaan. Ja, er is zeker concurrentie onder elkaar. Maar dat is gezonde concurrentie, beslist. Iedereen wil elkaar helpen en het is helemaal net de beste moet winnen. En dat vindt iedereen. En ook iedereen vindt altijd hun eigen de beste. Maar ik kan me er vaak wel een beetje in vinden. Tjalling, dat ik met het eerst bestilsteam, maar dan moest ik een aardige conditie hebben. Ja, ik moet een beetje conditie hebben, ja. Dat is heel goed jongen. Nou, dat zit al aardig op het water. Ja, je moet een beetje de boel op peil houden. Als je het ooit krijgt, is te laat, net. Dus een beetje goed drinken, dat scheelt wel. Een beetje minder spierpinnen hopen we dan over het huis. Ja, dat weet je dan nooit, je altijd wat spierpinnen. Ja, hoe vaak moest je nog in totaal voorbrengen? Oh, dat is een goede vraag. Nou, een stuk of 10 hingsten, dacht ik. Ja, 10, 13 hingsten. Ja. Wat dat dan gaat, maar snel flink aan de bak. Ja, we moeten aardig aan de bak. We hebben maar een paar hand nodig samen met dingen en dan gaat dit los. En dan hopen we dat we een beetje succes hebben en dat we in de kampioenskeuring maken. Want dan gaat het er weer om.